moet je maar eens een keer opzoeken. Bij de Black Hills is dat. En het standbeeld van Crazy Horse. En dan zit hij op het paard. En dat paard, en hij wijst eigenlijk daarvoor, maar dat beeld wordt zo, dat is zo gigantisch groot, dat, omdat die 4 presidenten, Ja. telkens is dat onrechtvaardig. Ja. Dus ik heb toevallig niet, maar... Ik mag even iets onderbreken. Nou, Die man die heeft iets verstopt wat hij normaal nooit doet. En dat is dit. Die heeft hij altijd, daarom viel me dat even ja, op. ja, Daarom wil ik Kijk, het even corrigeren. dat is- Want hij heeft dat altijd om. En nu zag ik, hé, waar is die? Dus vandaar dat ik even wil onderbreken. ik heb altijd aan, Ja. want het brengt geluk. maar is dat dan ook, Klaas. mag ik je zeggen? Ja. Is dat dan bij jou ook, dat we hier de hemel inzien en donker voor de aarde? Maar wat zit er nog meer in? Wat goed bij jou past? Het idee dus dat het voor hun heilig is. Dus ik neem het eigenlijk gewoon over. Maar zo gaat het wel voelen. Wat vinden zij daarvan trouwens? Als iemand ehm, is, een niet-Indiaan, een Ja, blanke die hun way of life adopteert. die heeft toch gauw genoeg in de gaten met wie die spreekt. Omdat de leek, ja, die weet een beetje dit en dat. Maar ja, ik ken alle leiders van alle groepen. Er zijn 480 talen in het Indiaans in Amerika. Nou, wie weet dat? Dus ik kijk die hele geschiedenis kijk ik naar. Het is niet zomaar van welke leiders alleen beroemd zijn. Sitting Bull of noem ze maar allemaal op. Maar lachen ze u eerder uit? Nee, of nee, nemen nee, ze nee. u serieus? Nooit. Vanwege die interesse, oprechte Nee. interesse in hun cultuur. Ik zal jou vertellen dat recent ben ik bij een psychiater geweest. Aha, Ik zat niet zo lekker in het vel. aha, dat zei u net, ja. En zei dat u net. wou ik de ayahuasca doen. De ayahuasca, zeg je dat wat? Nee. In de Amazone-Indianen doen dat al 2000 jaar. Ze drinken gif van planten, een brouwsel. En dat duurt 10 dagen. Daar ga je van hallucineren? Ja. Ja. En dan krijg je een trip van 9 uur. En dat is een hele cyclus, daar moet je van tevoren helemaal naartoe leven. Dan zuivert jouw hele lichaam. Ja. En dan gaan jouw trauma's van vroeger schijnen te verdwijnen. De medische wereld van Europa raadt dat af. Aha. Maar dan zit ik in een dubio, want dan is het de fameuze industrie die dat een beetje tegenwerkt. Mhm. Maar er zijn duizenden mensen geholpen. Er zijn ook mensen aan gestorven, want je kunt in een psychose raken. Mhm. Dus het is verboden in Nederland. Wat gebruiken ze in Nederland als alternatief? Een klein beetje paddo's of truffels. En dan maken ze een beetje ook een mengsel van en dan trip je ook. Dat gaat veel mensen goed. Maar het officiële zit in Peru. Dat is door een vrouw ontdekt. En ik heb gisteren nog tegen mijn vrouw gezegd, ik moet en zal een keer naar Peru gaan. Wat vindt u daarvan? Pittig. Dat kan ik me voorstellen. Heel pittig, want ik vind dat best wel link. Ja. En kan ook niet als je medicijnen gebruikt, dan kun je dat ook niet gaan doen. Nee. Dus je moet eerst van de medicijn af en dan kan dat. Dus Maar ik neem aan dat als hij dat zou doen in overleg met u, dat u wel mee zou gaan dan. ja, alleen laat ik hem niet gaan. Nee. Nee. Nee, want daar ken ik hem te goed voor, dus ja. En zo is het een beetje, ja, dat is net wat je zegt, de hoeden. Ja, in de gang. Daar zit originele Stetson bij, ook de echte Indianenhoed, maar ook de cowboyhoed. Die heb je de Stetson, maar je hebt ook, ik kan wel even laten zien. Ja. Maar normaal haal ik het hier helemaal in mijn eigen domein. Ja, wij wisten ook niet waar we terecht zouden komen. Oh, de deur staat open. Kijk, je hebt dit wordt vaak gebruikt. Dit is een echte Indiaanse hoed. Dit is ook een Stetson. En die is bol. De Westerns doen zo. Ja. Nou, de Indianen niet. Die hebben altijd bol. En één veer.
als je bol is, creëer je hier meer warmte. Want zo te hoger de hoed, krijg je het warmer. Want dan gaat natuurlijk jouw lichaamsdingen. Ja, de meeste warmte verlaat je lichaam via het hoofd, geloof ik. Hè? Ja, kijk, dan heb je hier ook weer een Stetson. Kijk, hier heb je er dus dit bedoel ik. En dan heb ik ook nog. Dus, kijk, momenteel, je weet dat de Indianen hebben weer, ze hebben recent oude documenten opgetrommeld. Ja. En nou blijkt dus dat ze weer heel veel grond toegezonden krijgen. Terugkrijgen eigenlijk? Omdat er fouten zijn gemaakt in 1888 geloof ik. Dus de Indianen hebben op een gegeven moment gedacht, met die pijpleiding van Trump wat hij wou leggen, want hij wou door de Black Hills, dat is heilig gebied voor de Indianen. Dat gaat nu worden. Die hebben nou ook casino's gaan bouwen. De Indianen zelf, terwijl ze eigenlijk anti-commercieel zijn, maar het wordt helemaal beheerst door Indiaanse politiemannen. Hun verdienen het geld, maar daar richten ze ook weer scholen van op. Mm-hmm. En ze willen de taal moet terugkomen, want de taal gaat nu nog alleen nog over op de ouderen. En de jeugd is niet meer zo geïnteresseerd in de oude cultuur en dan gaat dat verwaarlozen. Want er zijn bijna heel weinig talen opgeschreven. Dus heel langzaam, heel voorzichtig. Heel voorzichtig, beetje voor beetje. Komt het weer terug. En daarom, door die boeken die ik krijg, zou eigenlijk het mooiste zijn om een Amerikaanse, Indiaanse president wordt verkozen. Ja. En dan zou er niet zoveel rommel zijn. Ja. Peter? Ja. Jij heet Peter. Maar wat zou jouw Indiaanse naam zijn als je het zelf voor het zeggen had? Hij die goed is in het maken van Amerikaanse auto's? Daar zou een Indiaanse naam uitkomen. Ja? Ja. Maar of hij is goed van hart, of hij is goed. Iets komt erin wat je goed gedaan hebt. Dus ik ben eigenlijk vroeger een modelmaker geweest. Ja, dat hadden hun natuurlijk niet. Dan had ik daar in de tijd van oorlogvoeren en dingen, andere dingen uitgevonden. Omdat ik nogal vrij technisch ben. Dus dan krijg je daar een naam voor. Want die naam die wordt door anderen voor jou bedacht, hè? Ja, die wordt door het hoofd bedacht, ja. En daarom vinden hun heel gek dat een burger of een blanke een naam krijgt die helemaal geen betekenis heeft. Peter is niks. Wat is Peter? Het staat nergens voor. Nee. En dan ga je erover te denken van, potverdomme. Je krijgt gewoon eerst een naam en dan de derde naam, dat heeft jou gezet. Hij die een bijzondere bison heeft gevangen, hij die een adelaar... Ja, Kevin Costner, die kreeg dan de naam Dances with Wolves, hè? Hij die met wolven danst. Juist. Eén dingetje nog, Peter. Ja. Die vind ik dan ook wel weer opmerkelijk, want daar hangt ook de vlag van de Confederate States, hè? Ja. Waarvan gezegd wordt dat als je die vlag hanteert of aanbidt of wat dan ook, dat je in feite daarmee ook de cultuur van de slavernij van de zuidelijke staten vroeger ondersteunt. Ja. Waarom hangt die bij jou op de graai? Als rebel, weet je wat het is? Er zijn nog ontzettend veel leugens zijn er nog. En telkens zeggen ze in Amerika ook, al heb je het over Area 51, alles wordt vrijgegeven, maar er wordt niks vrijgegeven. Want Abraham Lincoln, die heeft ook op zijn geweten van 18 Indianen onterecht opgehangen. En mede eigenlijk is dat ik die ook gekregen heb, is het eigenlijk het rebelse in mij, wat dan eigenlijk, telkens moet ik eigenlijk iets doen.
dan komt dat onrecht weer. Dat komt dat hele tijd. Dus het rebelse in jou wordt door die vlag... Ja. Zo wordt dat telkens opgeroepen, al zit ik bij de dokter, al zit ik bij de tandarts, al zit ik waar ik nog niet graag wil zijn, zit ik alleen maar bij de diner, noemen hun eigen. Je mag niet Indianen zeggen. Diner? Diner is het volk. Oké. Kijk, Indianen is verzonnen door dat Columbus dacht dat hij in India zat. Dat hij verkeerde afslag had genomen. Ja, maar dat is heel goed. Hun zelf noemen hun diner.